Een grote rampenoefening bij het ziekenhuis in Goes. 140 mensen deden mee, van brandweermensen tot figuranten. Een verwarde persoon speelde de hoofdrol. En verder in deze uitzending. Politiek praat over nieuwe McDonald's. En Voedselbank speelt voor Sinterklaas. Goedenavond. Consternatie vanmiddag in een bijgebouw achter ziekenhuis ADRZ in Goes. Er was veel rook en volop hulpdiensten aanwezig. Een rampenoefening. Deze figuranten spelen vol overgave hun rol. Binnen heeft de verwarde man, ook een figurant natuurlijk, net brand gesticht. Het gebouw hangt vol rook, de verwarde man is gevlucht. Maar de brandweer moet nog wel mensen uit het gebouw redden. Het scenario met een verwarde man is niet lukraak gekozen. Nou ja, wij als veiligheidsregio houden in ieder geval heel erg de media in de gaten en kijken ook echt wat daar gebeurt. En daar zien we natuurlijk wel heel veel gebeuren op het gebied van verwarde personen. Dat echt wel een toename is en ja, dat volgen wij eigenlijk met oefeningen. Bij de oefening waren vandaag 140 mensen betrokken. In Zeeland hebben we gelukkig niet heel veel grote incidenten. Dit soort oefeningen zijn dan ook nodig om alle hulpverleners goed getraind te houden. Wij hebben een heel team aan crisisfunctionarissen en die moeten we eigenlijk een heel jaar door paraat houden voor de echte grote inzetten in Zeeland. Ja, dan moeten we het op deze manier oplossen. Dus dan zijn we eigenlijk met een heel team bezig om zo'n oefening neer te zetten om die crisisorganisatie eigenlijk paraat te houden. De oefening duurde zo'n 3 uur en wordt nog uitgebreid geëvalueerd, zodat als er een echt incident gebeurt... Dat we er 100% klaar voor zijn en dat zijn we zeker, maar we moeten ook zorgen dat we dat blijven. Ja. De plannen voor een McDonald's in Vlissingen werden door de fans van de fastfoodketen en het dagelijks gemeentebestuur met gejuich ontvangen. Maar nu het tijd is om een besluit te nemen, blijken er ook veel bezwaren te liggen. Angst voor zwerfafval bijvoorbeeld of voor verkeersopstoppingen. Vanavond praat de gemeenteraad over de plannen. Dit is de plek waar de nieuwe vestiging van McDonald's moet komen. Vlakbij de belangrijkste toegangsweg van Vlissingen, tegenover de oude watertoren van Soeburg. Niet iedereen is blij met de komst van McDonald's. Het ministerie van Justitie bijvoorbeeld is bang dat het transport naar de zwaar bewaakte gevangenis die hierachter moet komen in de knel komt. Ook D66 is kritisch op het plan. Als je kijkt naar de gevolgen die het heeft voor de lokale economie, voor verkeershinder hier om mij heen, lichthinder, zwerfafval en dan ook nog de gezondheid. Dat is natuurlijk toch altijd wat er het grote verhaal bij de komst van de McDonald's, van de Burger King. Dan zijn wij van mening dat je die niet moet willen hier in Vlissingen. De gezondheid van de studenten is de belangrijkste reden dat HZ en Scalda de komst van McDonald's niet zien zitten. Bedrijven in de buurt vinden dat een McDonald's niet past bij de uitstraling van de Kenniswerf, het bedrijventerrein wat er vlak achter ligt. En dat vindt Gering ook. Nou, ik denk dat er een hele hoop bedrijven zijn die zich hier kunnen en willen vestigen. Die een bijdrage leveren aan de lokale economie, die een bijdrage leveren aan de haven, aan de bedrijvigheid in Soeburg, aan Rittem en aan de bedrijvigheid in Vlissingen. En de Kenniswerf die hier aan de overkant van het spoor ligt. Ja, dan zijn er een hele hoop bedrijven die hier zich beter kunnen vestigen dan de McDonald's. De dorpsraad van Soeburg vreest dat de grote gele M lichtoverlast geeft. Ook is de dorpsraad bang dat de McDonald's straks in de weg zit als er een tunnel onder het kanaal komt. Bovendien is er de angst voor zwerfvuil. En dat is niet zo gek, blijkt uit de ervaringen van André Alting in Goes. Je vindt de saus satchels tegenwoordig heel veel. Maar ook gewoon de kartonnen doosjes van, waar de hamburgers in zitten. Bekers vind je ook nog steeds wel. Dus ja, je vindt eigenlijk alles wat ze verkopen, dat vind je ook wel. En hoe komt het, denkt u, dat het juist McDonald's is die zoveel afval veroorzaakt eigenlijk? Nou, je kan niet zeggen dat het alleen McDonald's is, ook de andere fastfoodketens. We staan hier in Goes bij de Fastfood Boulevard. We hebben hier een New York Pizza en een KFC en een Burger King ook nog. Dus niet alleen McDonald's is een van de boosdoeners. Maar het heeft ermee te maken dat je het gewoon onderweg kan kopen en ook onderweg opeet. En dan niet de moeite neemt om het in een prullenbak onderweg weg te gooien of het mee naar huis te nemen en het dan weggooit. Het is gewoon gemakzucht.
McDonald's zelf wil niet voor de camera reageren, maar het bedrijf laat schriftelijk weten een plan te maken om de overlast van zwerfafval te beperken. Bovendien worden gasten via een campagne gevraagd om rommel in de prullenbakken te gooien. Een meerderheid van de gemeenteraad lijkt het ondanks alle bezwaren toch te zien zitten. Vanavond moet duidelijk worden of McDonald's welkom is in Vlissingen. Sinterklaas zette vandaag een paar hulptroepen in bij de voedselbanken in Terneuzen. Sommige gezinnen hebben geen geld voor een Sinterklaas cadeau en daarvoor is de stichting Sint Helpt in het leven geroepen. We werken een heel jaar hier naartoe en als je dan hier mag staan met de zakken gevuld met cadeautjes, dat is geweldig. En die zakken gingen naar 80 gezinnen in Terneuzen. Deze hulpsinten zorgen ervoor dat bijna 500 kinderen een Sinterklaas cadeau krijgen. En dat is een recordaantal voor de stichting. Als je kinderen hebt, dan wil je toch alles geven. Die wil je zelf kunnen verwennen. En als je dat niet kan, ja, dan is dat eigenlijk heel triest. En daarom krijgen ze ook gloednieuwe cadeaus. Ja, deze mensen moeten het altijd doen met tweedehandsjes, de kindjes ook. En nu hebben ze gewoon een mooie zak met cadeautjes voor hun kinderen. Dus ja, die gaan glimmend naar huis. Verbazing bij de fracties van CDA, SGP en VVD in Provinciale Staten over de uitspraken van gedeputeerde Arno Vaal gisteren in onze uitzending. Hij is voorzichtig positief over het zoetmaken van de Oosterschelde. De 3 fracties zijn daar fel op tegen en hebben vragen gesteld aan GS. Ze willen onder meer weten of alle provinciebestuurders het een goed idee vinden. Zoet water in plaats van zout in de Oosterschelde heeft grote gevolgen voor de natuur en de visserij. Vaal gaf aan dat de tijd is gekomen om met een andere blik naar de Zeeuwse wateren te kijken door de klimaatverandering. En zojuist liet ook de eigen partij van Vaal, de BBB, weten dat zij niet achter de uitspraken van hun gedeputeerden staan, maar de Oosterschelde ook gewoon open willen houden. En daarmee dus het getij behouden en het zoute water. Weer een aanhouding voor de schietpartij in de Van Dishoekstraat in Vlissingen. Daar werd op een middag in augustus vanuit een auto geschoten. Een vrouw raakte gewond. De politie maakte vandaag bekend dat een 20-jarige man uit Middelburg is opgepakt. Een arrestatieteam lichtte hem van zijn bed. In zijn huis werden 2 wapens gevonden. Hij is de 6e verdachte in deze zaak. Een nieuw gebouw voor poppodium Brochem in Zierikzee. Die lang gekoesterde wens komt steeds dichterbij. Na jarenlange discussie over het voortbestaan van het poppodium zijn er nu miljoenen beschikbaar gesteld door de gemeenteraad voor nieuwbouw. Tot grote vreugde uiteraard van Stichting Brochem, al zal afscheid nemen van de boerderij ook wel een beetje pijn doen. Voorzitter Sven Blikman is al sinds kinds af aan te vinden in Brochem. Het was een jaar of 8 en toen hadden we hier kindertheater. Op mijn 14e ben ik vrijwilliger geworden, vrij jong al. En dat werd ik eigenlijk omdat ik geen geld had om naar bandjes te kunnen kijken. Hij is trots op het podium. Het warmen van Brochem zelf en de organisatie en de vrijwilligers. Maar niet zozeer op de staat van het gebouw. Ja, het is gewoon op. Ja, het pand is echt klaar. Al bijna 45 jaar huist Brochem in deze oude stadsboerderij in Zierikzee. Talloze grote en kleine artiesten hebben hier op het podium gestaan. Het pand is eigendom van de gemeente, maar er is jarenlang weinig tot niks aan gedaan om het op te knappen. We gaan nu naar onze prachtige toiletgroep. Flink verouderd, zoals je kunt zien. En los van dat hangt er ook altijd een enorme rioollucht. Kleedkamers. Het is gewoon koud, want we hebben geen centrale verwarming. Vaak vragen de artiesten dan ook van, joh, mogen we alsjeblieft ergens anders zitten, want dit is niet te doen. Ja, en als je dan ook de buitenkant bekijkt, je ziet het hier, het is helemaal rot. Kijk, dit is zo'n prachtige oplossing. Om de tijd uit te zitten, doen we dat maar zo. En dan is iemand even creatief geweest en ik denk, nou, ik los het zo op. 3 jaar geleden besloot de gemeente om de portemonnee te trekken en nu ligt er een heus ontwerp klaar voor een nieuw pand. Zo moet het nieuwe Brochem eruit gaan zien. In de stijl van de oude stadsboerderij, maar dan nieuw, modern en geluidsdicht. Wij zijn er heel blij mee. Het is natuurlijk ook even wennen. Brochem staat hier al zo lang. Het is het pand waar ik ook in op ben gegroeid. Het zal ook even emotioneel worden dat je afscheid moet nemen. Maar de tekeningen die er liggen voelt voor ons als organisatie ook wel echt als Brochem.
De gemeente trekt meer dan 5 miljoen euro uit voor het nieuwe pand. Dat is ruim 2 miljoen meer dan in eerste instantie was begroot. CDA, ChristenUnie en SGP stemden tegen de plannen, maar met een meerderheid werd het nieuwe ontwerp en het budget toch goedgekeurd. Zo op de helft van volgend jaar gaat de oude stadsboerderij plat. De hoop is dat de deuren van het nieuwe pand eind 2026 of begin 2027 kunnen openen. De zon was terug vandaag, al viel er vanmorgen nog een enkele bui. En die harde wind, daar waren we voor een groot deel weer vanaf. Het werd 10 graden. Morgen droog met geregeld zon en dat is in het weekend ook zo. Het wordt wel wat koeler. Tot zover Zeeland Nu. Een hele fijne avond.